Er wordt net voetballen, maar toch zijn er op deze snijdemiddag meer dan 1000 Heerenveen-supporters bij het Abelense-stadion. Ze jouwen gehoor onder oproep om haar een Jerre te litten. Want door één ding is elke in het eens, het jit maar Heerenveen hielendal verkeerd. Beste mensen, als we even jullie aandacht mogen, dan kunnen we beginnen. Edward Jousma, voorzitter van de supportersgroep Nieuw-Noord, vertelt toch maar weer eens dat het vertrouwen in de clubleiding totaal verdwenen is. Binnen Nieuw-Noord en VVN is geen enkel draagvlak meer voor deze directie en de Raad van Commissarissen. Het draagvlak is gedaald tot een absoluut nulpunt. En we zijn het spuugzat dat onze club tot aan het bot toe verdeeld is. Grote frustratie bij de oppositie is dat ze het gevoel hebben dat ze door de directie, de Raad van Commissarissen en door het stichtingsbestuur net serieus naam worden. Elke keer als ze om wat vregen, krijgen ze 0 op het rekest. Eigenlijk, als je dit voor de zoveelste keer krijgt, dan komt het woord denigreren komt dan op een gegeven moment bij op. En als je dat opzoekt op een gegeven moment, je gaat googlen, dan staat er denigrerend zo laten merken dat je iemand onbelangrijk en waardeloos vindt. Dat gevoel hadden wij zo langzamerhand. Lut Jacobi zit in de klachtencommissie. Die commissie vertegenwoordigt het personeel bij Heerenveen. Zij doren net ierpelijk kritiek te hebben, benauwd als men is voor ontslag. Bij de commissie ben je tussen een soort klachten binnenkwam oer angst op de werkvlier. En je zal maar de angst hebben dat jij de volgende bent die ontslagen wordt, omdat je met liefde voor de club wel af en toe een keer kritiek laat horen. En dat is denk ik dan het effect van een paar jaar deze lijn van directie en raad van commissarissen. Dat mensen gewoon eigenlijk in 2 kampen zijn verdeeld. Daar hebben we verder geen oordeel over. Maar zo kun je met een club niet werken. Dat mag duidelijk zijn. Op het moment dat je een mening ventileert die niet past binnen dat van het bestuur of van de directie, dan wordt je mond gezoerd. Een voorbeeld daarvan is Martin de Jong. De Jong is ouder en vreed tot de directie op non-actief zetten, omdat hij is die te klappen bij een supportersbijeenkomst dat het vertrouwen op zijn waard in de Heerenveen-directie. Ik ben de coördinator van de vrijwilligersorganisatie. En ik heb vrij bericht gekregen dat ik op non-actief stel ben door de club. En wat voor reden erbij, joh? Nou, dat ik deze met schaar onder zeg maar, de aanhangers die voor de club binnen. En dat ik geen vertrouwen niet meer is. Ik denk dat dat de reden best is. Het standpunt van de oppositie is helder. Zij willen een onderzoek, toch een commissie, daar 3 neutrale mensen in zitten. En net zoals het stichtingsbestuur van de club wil, een onderzoek dat uitviet wordt, toch 1 man. Voor ons is het dus onacceptabel, dit duurt veel te lang, het is een vertragingstactiek en we zitten in het traject niet op een rijdende rechter te wachten, maar op snelle actie. Binnen een week wel met de stichtingsbestuur om de tafel. En binnen een week daarna op een gegeven moment, als zij losgaan, dan moet er een antwoord lezen. Dat is wat ons betreft een hele heldere zaak. Waarom? Omdat er zoveel dingen al boven elkaar binnen. Zoveel dingen al in wezen op papier staan. En mensen zeggen, ik moet mijn verhaal wel doen. Nou, dan moet je geen 4, 6, 8 weken voor nemen. Dat is tijd trekken en dat is net goed. En wat moet er wat je betreft in het onderzoek vooral onderzocht worden? En wat ben je voorwaarden daarvoor? Wat er onderzocht moet worden, dat zijn de dingen, waar is het dan misgegaan bij Heerenveen en waar ligt dat nu aan op een gegeven moment? En niet om mensen aan een paal te nagelen, maar die fout willen we niet nog een keer maken. En we willen gewoon weten op een gegeven moment hoe kunnen we het dan herstellen. Dus dat wordt onderzocht. En ik heb Robert Veenstra, oktober, november al waarschuwen, dit komt verkeerd. En mijn laatste wedstrijd in Utrecht, precies hetzelfde. Weer zijn, Klaas, het is al jaar goed hier. En schijn nog eens even wat je zit. En die mensen nou even kleppen voor de kop of ja. Dit is Heerenveen ten voeten uit. Maar dit is dus Heerenveen. Dus Heerenveen is een club van al jaar. En daar kom je met precies 60 hier, staat het wie altijd. En dat willen we. We willen nog een keer 60 hier en we willen verder. Het stichtingsbestuur had nu ontvreten tijd om akkoord te gaan met een nieuw onafhankelijk onderzoek. Komt dat onderzoek er net, dan volg je er acties. Wat die binnen, daar wil de oppositie hem net uitlitten.